belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het Nederlandse marineschip Zijne Majesteit Holland heeft op 24 en 27 oktober 2 drugstransporten onderschept in de Caribische Zee. Dat is vandaag bekendgemaakt. Het gaat om een go-fast waarbij 500 kilo drugs aan boord werd aangetroffen en 3 dagen later een go-fast met 400 kilo cocaïne. Alle pakketten werden in beslag genomen en de verdachte smokkelaars aan boord zijn aangehouden. Het transport van gedetineerden van de SDKK-gevangenis naar de rechtbank op Curaçao blijft een probleem. Dat meldt de Extra vandaag op de voorpagina. Al een jaar lang zijn er problemen. Niet zo lang geleden legden werknemers het werk neer uit protest tegen de situatie. Maar volgens de Extra is het probleem nog steeds bestaand. En dat betekent dat gevangenen soms uren moeten wachten op de rechtbank om weer terug te keren naar de gevangenis. Ook is er vaak vertraging en soms kunnen gevangenen niet in de rechtbank aanwezig zijn. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comigo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você tracita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar mesora, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que te comini abo. De Europese Unie heeft sancties tegenover Venezuela onlangs verlengd. En dat is tegen het zere been van het regime in Venezuela. In een officiële verklaring zeggen ze dat de Europese Unie verkeerd bezig is en zich meer en meer ontwikkelt als een vijand van het Venezolaanse volk. De Europese Unie zegt dat de sancties onder meer moeten zorgen voor meer democratie in het land. De Extra meldt vandaag de arrestaties van 2 mannen die worden verdacht van inbraken en het stelen van auto's en auto-onderdelen. Die arrestaties vonden plaats in de stromende regen en dat leverde bijzondere plaatjes op. Het aantal autodiefstallen is de afgelopen periode flink toegenomen en de politie doet er alles aan om te zorgen dat de daders worden opgepakt. De ministers van Curaçao krijgen nieuwe wagens en daarom worden 7 auto's van het merk Honda Accord uit 2016 verkocht. Die veiling vindt plaats aanstaande vrijdag op de parkeerplaats van de UOOW in Parera. In plaats daarvan heeft de overheid 7 Toyota 4Runners gekocht, waarin de ministers voortaan vervoerd zullen worden. Afgelopen weekend ging iets ernstig mis met een man in de Calle Washington in Fortuna Arriba. Hij had het vuil uit zijn tuin verzameld en stak dat in brand, maar kwam daarbij zelf ook in brand te staan. De man heeft 2e graads en 3e graads brandwonden opgelopen en moest met spoed naar het ziekenhuis worden gebracht. Gisteren werd de Kerge Coral Estate Classic gereden. Dat is de mountainbike klassieker die jaarlijks wordt gereden op en rond het Coral Estate Resort. Bijzondere deelnemer dit jaar, minister-president Gilmar Pik-Pisas. Hij finishte als 11e in zijn categorie. Maar de overall winnaar was Fabio Jacobsen. Deze Europees kampioen wielrennen werd in de eerste rondes nog op de hielen gezeten door Curaçao's kampioen Stijn Hendricks, maar wist uiteindelijk toch met een flinke voorsprong als eerste over de finish te komen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.